gaan zo afsluiten, maar voordat we dat genoemd, wil ik ook nog graag even met u vooruitkijken. We hebben in de BV Brabant echt altijd het accent gelegd op de positieve ontwikkelingen. Wat natuurlijk ook ongelooflijk belangrijk is om die kenbaar te maken. Toch zijn er ook wel een x-aantal minder leuke dingen voorbij gekomen. Met vers in het geheugen nog de grote ontslagen bij Philip Morris. Ja, en naast Philip Morris Tetra Pak. Ja. Maar denk ook eens wat MSD in Os weer boven het hoofd hangt. Dat zijn natuurlijk ongelooflijk vervelende berichten. Hoe gaan jullie daarmee om? Nou ja, op de eerste plaats zijn natuurlijk vakbonden en ondernemingsraad aan zet. En ik hoop van harte dat ze op zeer korte termijn met de hoofddirectie een akkoord bereiken over een sociaal plan. Vervolgens hebben we alles al volledig in voorbereiding om mensen zoveel mogelijk van werk naar werk te helpen. Niet alleen de medewerkers van Philip Morris, maar laten we ook al die toeleveranciers, waar honderden mensen werken, niet vergeten. Het is een enorme transitie die er plaats moet gaan vinden binnen dat hele gebied. Zeker, en daar werken we aan met een grote strategische groep. Daarin zijn ook de ministeries bij betrokken. We hebben erover contacten lopen met Brussel om echt die economische infrastructuur in West-Brabant en in Zeeland, waar ook veel werknemers wonen, aanzienlijk te versterken. We hebben natuurlijk van de week al een heel mooi moment gehad bij de presentatie van de havenstrategie Moerdijk. Ja. Logistiekpark Moerdijk. We zijn volop bezig met de lobby om nieuwe activiteiten en bedrijven naar West-Brabant te halen. Alleen helaas, dat kost wat tijd. U noemde het al, toeleveranciers. Die zijn ook van belang bij de F-35 of de JSF. Rob Nispeling van Aviolanden heeft ook hier aan tafel gestaan. Wij zijn bij Fokker Elmo op bezoek geweest in Helmond. Die toeleveranciers, zijn die nu al aan de gang voor de JSF? Is dat nu al merkbaar? Genereert dat ook nu al omzet? Zei het nog voorzichtig. Hè? Het kabinet heeft recent met de Kamer zijn besluit genomen om de F-35 aan te gaan schaffen. Ja. Dat betekent dat onder leiding van oud-minister Maxime Verhagen op dit moment vooral gekeken wordt naar tegenorders. Nou, daar gaat het Brabantse en het Nederlandse bedrijfsleven wat van merken. En tegelijkertijd zijn we met de strategische groep aan het kijken hoe we het onderhoud van die F-35 naar Brabant kunnen krijgen. En dan zullen we werkelijk alle krachten moeten verzamelen vanaf het mooie bedrijf Fokker in West-Brabant tot de high-tech bedrijven. Er zijn er enkele bij die mogen ook onderdelen leveren van die nieuwe F-35. Want deze sector is niet alleen van belang voor het onderhoud van die vliegtuigen, maar op het moment dat je de aerospace goed voor elkaar hebt als sector, heeft dat ook een geweldige spin-off naar logistiek. Ja. En naar opleidingen en naar de maakindustrie. En daar moeten we echt mee aan de slag. De conclusie, heel graag toch, van nu, na al die afleveringen die we gemaakt hebben van de BV Brabant. Ja, ik moet u zeggen, ik was al enthousiast toen u mij de eerste keer die vraag stelde. Wat vond u van de afgelopen 26 afleveringen? Ik heb nu met u weer mogen kijken naar een aantal herhalingen. En dat heeft alleen maar bevestigd dat we met z'n allen ongelooflijk trots mogen zijn dat we hier in deze prachtige provincie gezamenlijk mogen werken aan de toekomst, aan de economie. Veel werkgelegenheid, maar ook voor de toekomst voor heel veel jonge Brabanders. Brabant, een fijne provincie om te leven, wonen, te werken en te recreëren. En te ontwikkelen. En dat blijven we met z'n allen doen. Mag ik hiermee afsluiten? Mooier kunnen we het niet zeggen. En daarmee wil ik natuurlijk iedereen bedanken. U om te beginnen. Dank u wel voor uw aanwezigheid hier. Was heel erg gezellig. Natuurlijk ook al die ondernemers, al die ZZP'ers, maar ook al die hele grote ondernemers. Alle bedrijven, iedereen die meegeholpen heeft aan 26 fantastische afleveringen van BV Brabant. Heel graag tot ziens. Tot de volgende keer en voor nu wens ik iedereen een hele prettige vakantie. Jullie allemaal.